Dat de hond meeloopt aan een ontspannen lijn is voor veel hondenbezitters een droom. Ik ga je helpen om die droom te verwezenlijken. Als we gaan wandelen waar Coco niet los kan, loopt ze aan de lange lijn, zodat ik haar zo min mogelijk beperk in haar bewegingvrijheid. Toch ontkom je er niet aan dat je de lijn korter hebt in bepaalde situaties. Als je een klasgenootje passeert, de weg over moet steken of in de lift voor de crisis, als Coco werd afgeleid omdat mensen haar roepen en iets over haar 2 verschillende kleur ogen zeggen. Aan de lijn lopen in jouw tempo is onnatuurlijk gedrag. Dat moet je de hond aanleren. De oefening staat of valt bij consequent zijn met oefenen en het opvolgen van de volgende tip. Als je oefent is de riem aan de ring boven op het tuig. Tijdens het oefening hou je pauzes waarbij je je hond in een veilige omgeving loslaat of de riem aan de halsband doet. En geef je de hond meer lijn, zodat jullie beiden even iets voor jezelf kunnen doen. Ik laat de oefening in stappen even zien. Als je nog niet zoveel contact hebt met je hond, ga je een afzetting gebruiken. En anders help je jezelf door een paar pionnen neer te zetten, flessen, paaltjes, als een soort oriëntatiepunt. Dat je gewoon weet van dat stukje ga ik oefenen. De riem zit nu aan de halsband, dus dat is de vrije tijdsmodus. Ik gooi even een voertje op de grond. En op dat moment doe ik de riem aan het tuig. Zo is hoe wij gaan samenwerken. Ik nodig Coco uit om naast me te komen. En ik beloon haar in mijn beloningszone op hoogte van mijn bil. Ik nodig haar uit met mijn handcue. Yes. Ik pak een voertje en ik beloon op hoogte van mijn bil. Ik nodig haar uit. Yes. Ik pak een voertje en ik beloon op hoogte van mijn bil. Ik loop. Yes. Ik pak een speeltje en we gaan even samen spelen. Het voordeel dat je hond ook buitenshuis met jou een trekspel wil spelen, is dat je zo met elkaar in contact staat. Dus ook op deze manier kan ze niet trekken aan de lijn. We zijn even klaar met de oefening. Dus gooi een voertje op de grond. Ik laat Coco los. En ze mag doen wat ze wil. Dat betekent dus dat we nu niet aan het werk zijn. Heb je niet de gelegenheid om je hond tijdens het oefenen los te laten, dan gooi je een voertje op de grond en maak je de bevestiging vast aan de halsband. Je hond krijgt meer lijn. Hij mag gewoon doen wat hij wil. Jij kan met iemand een praatje maken als dat nodig is. Je veter even strikken of een foto maken. Maar wees consequent dat je steeds eraan denkt om die musketon van je riem te veranderen. Als je niet oefent, is de hond los van de lijn of zit de riem aan de halsband. Als je wel oefent, zit de riem bovenaan het tuig. Dat is een hele duidelijke signaal, zowel voor jou als voor je hond. Ik laat de oefening nog heel even zien en ik ga er nu even van uit dat het een hond is die het nog heel moeilijk vindt om die kleine stapjes in contact mee te lopen. Dan ga ik na mijn yes even stilstaan. Dus ik heb yes gezegd voor het in contact lopen, maar ik ga even stilstaan om die beloning te geven. Omdat er veel honden zijn die net die paar stappen kunnen maken. Want ik ben er voorstander van om te belonen terwijl je loopt. Want het gaat om het wandelen in contact. Maar ik laat ook heel even zien als dat voor jouw hond nog te ver is. Dus ik ga hier weer staan. We gaan weer in trainingsmodus. Ik leg een voertje op de grond. Zo heb ik alle kans om even rustig de lijn in de stand te zetten dat we gaan werken. Ik nodig Coco weer uit naast me. Yes. Ik begin met een soort startersvoertje naast mijn bil. Ik stuur. Yes. En nu ga ik stilstaan. Dus ik ben nu niet het wandelen aan het zonder trekken aan het belonen, maar wel het in contact zijn. We lopen. Yes. Ik ga stilstaan en ik beloon bij mijn been. Heb je een kleine hond, beloon je achter je knie. Heb je een nog kleiner hond, beloon je bij je enkel. Mijn grote voorkeur heeft, als je zoveel contact heeft, lopen. Yes. Voertje pakken. En terwijl je loopt, beloon achter je bil. Lopen. Yes. Voertje pakken. En beloon achter je bil. Maar nogmaals, is dat voor je hond te moeilijk? Loop je. Yes. Stilstaan. En beloon achter je bil.
Lopen, yes. Stilstaan en beloon achter je wil. Er is iemand die even een vraag aan me stelt. Niet zomaar antwoorden. Eerst een voetje op de grond. Hond weer los. Of in de vrije tijdsmodus. En dan kan je even rustig de vraag beantwoorden. Of de telefoon opnemen als dat moet. Of wat dan ook. Ik hoop dat het zo duidelijk is uitgelegd. Veel plezier met oefenen.